Vreemde fratsen op het kasteel. Wat is daar te redden? Yes, jippie yes, klinkt het door de gong. Bentje, de helft van prinses Victoria, bloot vernuwere steen. Ze zet grote eigen op. Fietsje, parkietje, blikstje en de deksels. Dat is prinses Victoria. Wat is daar te redden? Gauw sloeg Bente, Gauw sloeg Bente naar de deur. Daar bleef ze staan. Nieuwsgierig jet ze bij de deur. Dank. En luistert goed. Ja, hartstikke mooi, Pico. Jet ze de prinses blied erop. Nee, net nog een parkiet. Wie hebben fiet al? Oh nee, ek je marmot. Swintjes mij de buik aan de groentap, Pico. Litse barretjes wil ik. Maar prins Pico bleef de buik van blauwbloed wennen prinses Victoria in kasteel Ondogensborg. Hoeden leidt Bente haar eertje in de door. Oei, de door kraakt. Fikkie, rustig, jet ze de prins mompelen. Wist wat, gaat er verder. Best gek, mijn vlie en vaske. Let is nog een poes of hoen nemen. Tje, een poes en een Vast. hondje, toch? Vast. Vast. Hondje. Ze zijn hier vast. Is het zo? Ja. Fikkie. Mooi plaatsje, dus helemaal shit. Hilde is mij mijn voetbalboek aan het watchen. Leuk, Hilda? Leuk. Ja, zoiets. Ja. Ga er tussenin.